Over 1000 deelnemers die prachtige slachtenroute rennen van Raad naar Jesterbjerm. Omroep Friesland is er al de hele dag bij, docht verslag op radio, op televisie en nou in een speciaal programma ont zo'n oerta. Goedemiddag en welkom bij de 4e editie van deze slachtenmarathon. Ja, welkom in Jesterbjerm. Het dwarpje werd ze nou de hele tijd naar daar doen en ze krijgen hier echt een warm badje als ze hier binnenkomen. Ze krijgen eerst het blokje en dan kunnen ze nog masseerd worden. Ze krijgen nog een pilsje, muzieklustrie en misschien kunnen ze echt nog in een warm bad. Oh, en daar doet er verslag van, hè? Ik spring misschien nog wel even in een warm bad. Ja, dat wil ik dan wel even zien. Kom goed. Succes, we komen aan bij die waarom, Roelof. Ik zei het al, we zijn de hele dag bij wij bezig met dat verslag van die 4e editie van de slachten. Je hebt haar vast al net op de radio of zien op televisie, want Ilse Hermanides, die zit op Sopsum. Ja, ik sta hier Sopsum op de Slachterdiek en achter mij, het komen nog heel tijd een heel soort kuierders binnen. Er zijn hier al duizenden en duizenden bij Delwest. Even verderop is een oase, daar kunnen ze eventjes zitten, eventjes uitrusten, wat eten, wat drinken. En dan weer op weg verder, want ze moeten nog 10 kilometer voordat ze daar bij de finish binnen. Kuieri trog de Frieske etalage van kunst en cultuur. Wat is het Joert een prachtige dag om dat te doen. De dag die begon in Raad, want die finish en die start dat draaien ze om en om. Dus de finish dit hier in Jesterbjerm en de start dus vanmorgen betiet in Raad en Simone Scheffer, die wie erbij. Start nummer 4. Kun je mij uitlezen waarom als jouw badslippers in? Hè? Nou, het rent noffelijk. Het rent noffelijk. Ja. Ik kan het me net voorstellen. Ja? Wat rent er nou noffelijker aan als op een peer van zulke mooie squam? Eerst de klem. Ja? Ja, klemt zo. Wat is hier de bedoeling van? Nou, ik ren van het goede doel. Ik zal in Nijmegen de 50 kilometer doen en ik zie je nog sponsors daarvoor. Dus vandaar dat mijn recht de Zuid zit. Werken en belt. Nou. Werken en belt? Ja, nou dan ben ik mooi actief. Dus, ja. Oké. En die badslippers, hoeveel heb je daar nou al op roen? Ah, dat weet ik niet. Kilometers. Alsjeblieft, lieve mensen, ren zo veel mogelijk terug in het startvak, zodat we alle jaar een plakje hebben daar. Als we een beetje drinken en wat broodjes zien. Oké. Ik een onderbroek zit erin, ja? Een onderbroek? Ja, zit ik een onderbroek in? Maar waarom dat? Ben jou de vrouw van deze meneer? Een paraplu en een paraplu en traaienbroodjes. Dan zit ik een onderbroek in, Jerk. Ja, die laat onderin. Is dit een onderbroek? Nee, je hebt een grote stok bij je. Ja, dat is mijn maat. Wat dan? Nou, die hak altijd bij, ben ik nooit alleen. Maar je hebt er wel zin om een stuk wel, ja, hè? Ik Je glimmen de roer. Ja, ben vol viewer. Ja, absoluut. Ja. Waarvoor? Wat zei ze? Waarvoor? Waarvoor? Nou, die 42 kilometer. Ja, cultuursnuiven, joh. De hele dag. Maar luister, waarom doe je dit nog een broek? Ja, je weet het nooit, nou. Maar één les, ja. Oh ja, dat is een mooie onderbroek. Ja, nee, die mag wel even zien. Dat is een mooie onderbroek. Ja. Dat is ik al verschworen. Dat wist ik net niet eens. Maar ben je bang dat er een keer wc's binnen? Nou, ja, maar soms, hè, dan ligt je wel eens wat. Nou, dus... Dat wie de start van morgen in Raad. We binnen een dikke 10 uur verder. Maar als ze even zo goed de meesten hier binnenkomen, dan zullen ze er nog al jaar fleurig uit. Ik zou zeggen, alle twijfel verdwijnt al die zinnen misschien. En die kwam te vast gejuwd. En dat maakt het standaard natuurlijk ik daar een prachtige dag. Nou, dan heb je 42 kilometer in de voeten zitten. Kom je hier in Jesterbjerm. En wat krijg je dan? Roelof Loosma.
Ja, en dit is waar die mensen al hier verroen hebben. Het blokje, mooi de postzegel van de slachtenmarathon erin. Ze krijgen hier in deze tenten. En deze tent is dus heel belangrijk voor die mensen. Nou, ik wil eens even zien hoe die mensen het vielen om zo'n ding te krijgen. Goeie, mag ik jou even wat vragen? Krijg het blokje krijgen? Is dit waarom je dien hebben, dat blokje? Net al erg. Maar ik ben net een Fries, dus... Nou, ben jij wel een Fries? Dat maakt net een vloedje, hè? Ja, ik ben wel een Fries. Maar in Holland getrouwd, maar wij redden beide. Ja, maar dat blokje is leuk. Maar waar dien je het voor? Nou, wij dienen eigenlijk om het mooie landschap van Friesland, trot erin. En van de familie weer even te zien. Nou ja, het mooie waar. Voordat die slachtendiek weer van die 11.000 deelnemers die te rennen, weer er zelfs eerst de slachtenmarathon. Mariska Kramer en Erik Negerman die kwamen als eerste over de streek, want ja, daar gaat het vanzelfs om bij die slachtenmarathon. Oftewel, het wedstrijdverslag. Haast 1600 atleten, dat binnen 2200 seconden steen kleer in Raart voor de 4e editie van de Slachtenmarathon. Hier in het zwart de winnaar van 2000 en 2004, Gerrit Kramer. Hier is hij weer, Gerrit Kramer dus van Bolzet. Nog een andere favoriet, deze man in het green, Raymond van Lunzen. Maar de topfavoriet is Erik Negerman. Het is een marathon en die worden op papier nooit slecht. Dus dat zullen 42 kilometer lang zien wie de sterkste is vandaag. En dan hoop ik in met te kunnen doen. Meer dan 42 kilometer draven en kuierje toch de culturele etalage van uw provincie. En gelijk van het begin al is er het initiatief van Erik Negerman in het oranje, volgt toch Raymond van Lunzen van Ljouwert in het groen. En dit zijn de achtervolgers. Krijgt daarachter Paul Zwama uit Leens en Peter Brunsma uit Nijverdal. En de boppen in beeld, daar rennen de 2 koprenners. En nog voor Jester Wierm pakt Negerman een lietse vastsprong. Een meter zien op Raymond van Lunzen. De Ljouwerter rent in zijn eigen tempo, is voortgien op een tijd van onder de 2 uur en 20 minuten. En dit is vanzelfs ook de slachten, tot het drek rennen. Het is nou droeg, maar het had behoorlijk ruimd en dus is het oppassen. Het is glad. Een Negerman kan goed uit de voeten. Het is echt een goede crosser en dus de absolute favoriet. Fjouwerlien voel hij uit na 23 kilometer met kramp. En dit hier had hij maar 1 missie. Als eerste omkomen in Jesterbjerm. En dit is de eerste vrouw, Mariska Kramer van Drachten. Had nog een keer de berenloop van Skiel gewonnen. Had een PR op een marathon van 2:34. Dat had ze roen verliezen hier in Philadelphia. En ze zit in een groep van 4 man. Kijk, daarachter zit de 2-vorige winnaar van de slachten, Gerrit Kramer van Bolzet. Maar al op respectabele afstand van koprenner Erik Negerman. Want die had na 15 kilometer al zo'n 4 minuten vastsprong op die groep. Gaat hier hoe de eerste van 2 bregen de slachten tillen. En heel waai bij Cubaat, na 21 kilometer, noteert hij 1:26. Daarachter dus Van Lunzen, de nummer 2 in de wedstrijd. Maar dat gaat mij, de nummer 1, mijn Negerman, wordt lietser. En dit is Mariska Kramer. Zij rent heel knap op de 8e positie. Maar hoe gaat het dan varoon bij Erik Negerman en Raymond van Lunzen? Die moeten weer een stuk draven oer het gas. En dat is het specifieke terrein voor de crosser Erik Negerman. Maar Erik Negerman had het dreig. Ben je er bijna? Oh. Ja. Ik ben er bijna, Suiter. Nou ja, dat is net hier in Dolsa. Nog zo'n 6 kilometer voordat hij de finish had in Jesterbjerm. Maar de vastsprong op Raymond van Lunzen is weer groeid ta een dikke minuut. Erik Negerman is dan dwande met de laatste kilometers richting Jesterbjerm. Wat er boppen in beeld bij die tour, daar ergens luidt de finish. En dan kan het Negerman net meer ontgaan. Het parcoursrecord zit op namen van Alex van der Meer. 2:28.0 zoon. Daar komt Negerman net aan. Maar Erik Negerman wint wel de 4e editie van de Slachtenmarathon. Maar oh, wat had hij het zwierhoorn. 5 weken terug toen ging het met 10 vingers in de neus. En vandaag kreeg ik 1 vinger in de neus. Mariska Kramer, zij is de rapste bij de vrouwen. Ze finisht in een nieuw parcoursrecord. Vlocht eerst nog Jan Kooistra in de Jerms, maar finisht uiteindelijk in 2 uur, 41 minuten en 42 seconden.
De slachtenmarathon van Raad naar Jesterbierum. De zinnen skient. De deelnemers hebben de wien in de regen. Dat is wel lekker. Zeker dat laatste eind. En het is eigenlijk kuieri, oer een podium en op een tribune wijzen tegelijk. Het is zin en besjongen worden. Het levert zulke prachtige beelden op. Wij sturen uw cameraman Evert van den Berg erop uit. En hij maakt prachtige beelden. Wat nou dan? Enthousiast? Ja, heel enthousiast. Dat ken het. Hoe liep het? Ja, best. Prachtig. Het is zo gezellig, nou al. En wat komt er nog? Dat weet u net. Ik had het nog nooit beleefd. Dus we zullen wel zien. We gaan het diep in en we zullen het wel. Ik hoop dat waar wat opklaart, want dit is net zo leuk. En hier verheugen wij u dan op, hè? Ja, dat zeiden ze. Hè? Hier hebben we dan getraind. Ja. Wat trekt zo eerst hier? Wat voor ding? Oh. Helemaal uit Brabant. Dit is de Slachterdiek, hè? Dit is de Slachterdiek, ja, dat klopt, ja. Ja, ik had wel liever recht uitgelopen, maar ja, we moeten de weg volgen, hè? Ja. Mensen niet mooi doggen, daar zit een heel soort verschillende soorten mensen tussen. En ik omroepers ben ik maar gewone mensen en die doggen dus ik mooi. Bij gelijks uw radiopresentator Jacob Stelwagen, die trouwens bevast net op televisie wil. En uw eigen directeur Jan Koster. Nou, ik geloof dat hij haast bij de finish is. Hij zei van de weekend nog tegen me, ja, Fjouwerlien heb hem ik roen en dat gaat best wel goed. Maar ik mag nog wel goed trainen, want ja, ik ben wel weer Fjouwer hier oud worden vanzelf. Nou, we vangen hem op. Ik denk een goede 10 kilometer nadat er uiteindelijk is. Nou, goeiemorgen, hoe gaat het? Goeiemorgen. Nou, we hebben onderweg een stukje de drek gaan, hè, daar rond de Borsum. Dat was een drekbol van de Rijn vanmorgen, maar nee, 40 gaat wel goed. Maar we zitten nog maar op 10 kilometer, hè. We zijn nog lang net. Het waar begint in elk geval beter te worden. Ja, we hebben 2 dikke buien gehad, of dik, en dat voel ik wat aan, maar 2 buien gehad en we zitten nou, het centje komt erbij, dus die is prima. Dus kwam het weer een beetje scheen worden, want de drek zit er dik op, maar dat komt echt wel weer clear. Ja, we zullen eens even naar de fiets, want inderdaad, ja, ik zie een aardige smarrig schoon. Het is al wel de kerst op een koet nekkeltje. Dat is, ja, dat weer die drekbol bij Borsum. Dat weer met het Rijnwetter. Dus dat, ja, het is het hoor. Dus dat is, maar het hier ook wel wat leuks. Ik ben blij dat toen het begin zitten, net op het eind van de route. En hoe gaat het mooi tempo? Nou, we zitten mooi 5 kilometer, dat is de planning. Dus ik hoop dat ik wat verst horen kan de hele tijd. Daar geven we wel voor. Net een lange pauzes, even 4 minuten, 10 minuten maximaal en dan weer terug. Ja. Je bent mooi aan het trainen? We zijn mee aan het trainen, ja. En gaat de hele ploeg erin? Door ben even trotten, dus ik ben straks met ze weer inheljen. Dat is, ja, we geven natuurlijk even het erin, natuurlijk. Dat geven we voor. Zullen we die net langer ophouden? Soort succes. Oké, bedankt hè. Hoi.
dat wie de begin van de slachten voor uw directeur Jan Koster. Ik denk dat hij het wel heel zal, want hij zit vlak voor die finish. Als het goed is, dan komt hij hier aanstik nog zijn verhaal dwan. Jij ik hem op de televisie op Sopsum. En ik ben trouwens wel benieuwd hoe het er gaat op Sopsum bij Ilse Hermanides. Ja, in Sopsum staan wij in de oase nou. Mensen komen nog wel binnen, maar het wordt iets minder. Ik heb hier de hele dag West, maar een ploeg van Omroep Friesland voor radio en televisie. En het roen al hier heel goed. Mensen kunnen hier even bij komen, kunnen even zitten. Maar Hans Nauta weet precies hoe het gaan is. Hij is hier de dikmaster van de slachten. Hoe gaat het? Hoera! Ja, je bent blij? Ja, nee, maar het gaat geweldig. Maar zo ken ik. En het een overtogen wordt het. Het is prachtig mooi waar. En om te rinsen, het vader wien, het wordt lekker. Nee, dit beter kind nooit treffen. Ik denk van de morgen eerst nou wat dit worden had, maar ik ben gigantisch tevreden en blij. Want het lieke heel min, hè? Ja, ik denk van de morgen eerst heel je strier erin gooit al, maar ik denk nou dit komt net goed. Maar dat is juist hetzelfde, het gaat geweldig. De zin is erbij, het laan is opdroegen en de meesten die rennen. Ze is jonge droer. Wat wil je nog meer? Ja, want het lijkt het wel alsof iedereen in de finish wel heel liek in. Ik ging er vanuit. Ja, er zit wel eens even een kreupel niet in bij, maar trommelkoord denk ik dat de meesten het wel redden. Nou heb je hem hier een heel programma deelzet. Wat eten, wat drinken, wat voor die verdage. Hoe is dat? Dat gaat leuk. Vooral Gerrit Breedler, dat is juist de meesten dat ze die goed kennen. Ja, dan strieren ze al hier en dat is fantastisch. Maar blijven ze er wel even voor zitten, want ze willen natuurlijk naar die finish. We hebben een bepaald pad dat het gewoon het einddoel in het verregen en we zullen er maar die finish hebben. En we hebben mensen die genieten ze echt. Ja, wij zijn jongens geen genieten, want er is zo'n soort onderwijs. Het is zo mooi om. We hebben poëzie, we hebben muziek, we hebben van alles. Genieten, want je moet het. Als het 5 kilometer in het oren is, kun je maar 8 uur in herstollen worden het nou. Ja, ze hoeven nog lang naar binnen te wezen. Jel wie allen van die jongens, dus wat dat ding is, hij is altijd hier nog. Nou, en iedereen die hier nou is, met nog 10 kilometer, kan niet 2 uur, dus die kan wel even skoft hebben. Ik vind van wel, ik zou het wel even doen. Nou? Want je wil ik dat mensen hier genieten zien. Dat is de bedoeling, ja, dat hij het voorop zetten. Nou, een tevreden Hans Nauta, waar weet hoe jouw hier weg? Ja, ik ben er vanuit. Dan hebben ze van alle kanten bij weten met ieder kleer. Nou. En hoe achter hier hebben we de happening dan weer. Nou, zij is het. Waar weet hoe jouw hier weer een prachtige manifestatie. 12 uur rennen. Nou, dan moet je dat wel doen, maar weet je wat goed mee op zitten kennen, weet je wat praten ermee horen. Want als je wekenlang onder train binnen voor deze ene dag, dan ben ik wel benieuwd, maar waarin je de slachten? Mooi, waar ren je jou? Ik ren met mijn broer. En die rent ik met zijn broer. Heb je hem die keer al vaker doen? Elke keer. Dit is de 4e keer. En vorige week de Alsterretocht fietst. Ik mis het aan. Dus nou meid ze dit nog even nog. En is het dan ook nog een mooie broer erin? Absoluut, dan kan je hem bijpraten. Als je gewoon naar elke dag joggen, dan kan je van alles even mij nemen. Ja? Mooi, waar ren je hem? Wij rennen maar een ploegje akkeren met Fralië. En hoe is de spirit ontnood daar? Hartstikke best, spoorbest. Nee, is het. Wat is dit, hè? Dat is allemaal een moment, ja. Mooi, waar ren je nou? Met mijn maat Benny en Johan. En waarom met deze man? Nee, ik ben uitnodig. Ik heb er nooit eerder in, dus die hebben mijn oor heel om mij te doen. En ik ben erin traven. Dit match mooi. Nou, dankjewel. Ja, de Hollandse meisjes. Ja, en kaasmeisjes, Zeeuwse meisjes. Mooi iets is van u zeggen. Dus maar wij zijn wel Friese meisjes. Ja. Mooi, wat voor ploegje hebben we hier te krijgen? We zijn een vriendinnenploegje.
Daar kom je in bij? We winnen in Grijns en Wommels. We studeren in Grijns. En slepen je hem ook al wat terug? Ja, dat komt helemaal goed. Ja, maar hoeveel koorden het net terug is te slepen? Want ik zit er nog net terug in, dus dat... nog net. Hier op het festivalterrein in Jesterbierum. En ik heb nog geen idee wat het waar komt. Ik denk bij de finish dat de mensen binnenkomen naar die 42 kilometer. Maar ik praat nou mooi aan Jochem de Vries van de organisatie. Hoe verrint de dag nota? Nou, de dag verrint poer best. Vanuit de start, ontnou, we zitten in de laatste mensen die ik nou binnenkom. Nou, startgroep 12, het redje van de dik 20 startgroepen. Komen mooi binnen, meestal ben fleurig. Ik vraag ze gauw eens even van, nou, vond je ervan? Ja, ik vind dat je geweldig, ze haken noten. Die buikers in het begin, gauw weer vergeten. Hebben er nog extra maatregels op naam? Want het wie wel blubsig zelfs vermoeien. Ja, we hebben hier en daar al even op de onverhurde stikken hebben we boven de warmmatten. Nou, ik een beetje het vastwaardig, want we willen geen ongemakken houden. Wat we kunnen, dan mag je erbij wezen. Maar het droeg het heel snel, want de wind is erbij, het waait aardig en de temperatuur is hartstikke goed. En dat zien we hier op het finissterrein ook. Dat weer van de morgen zotzig. En nou, het is gewoon droog. Het is hut. Ja, en dan komt het goed. Dan kom je hier op het festivalterrein, want dat is het, een festivalterrein. En dan heb je misschien wel heel erg zin in een pilsje. Hier kan ook al zijn dat het net goed is om bier te drinken. Deze man die luidt er wel heel lekker bij. Kind haast net litten. Hey! Ja, daar krijg je van, hoor, met het bier. Ja, nou, dat is niet waar nog maar, dat valt het daar. Ja, maar dan luister je gewoon een kwartier te sliepen. Ja, maar dat mij heeft zin, hè. We gaan je haast 8 uur roen, dan mij dat ook, hè. Maar hoeveel prult hij? Ja, heerlijk. Ja, echt lekker. Normaal kom ik nooit op het spul, maar als je wandeltocht, dan echt lekker. We hebben van Frencher of van Kiertocht dat biertje, dat mag gaan. Ja, daar ren ik op, ja. Ja, dat doen wij altijd, hè. Dat hebben we altijd, hoe bedoel je? Nou, we hebben een keer de Elfsteentocht roen en dan na het laatst, dan... Het eerste is het glasje bier hebben de finish. Ja, dat is steeds ook wel. En dat blijkt ook uit raad van de vorige keer. Dan gingen we een paar knock-out van het bier. Heb je ook geen les van dus? Nou, ik heb er zelf geen les van. Ik heb ze wel mij maken, het mij roen, maar nou net. Hoe is het met de voeten? Ja, mijn voet markeert niks. Stopfit? Ja, mijn huis markeert helemaal niks. 2 biertjes, hè? En dan de huis rijden of... Nou, wij willen met de bus naar die oud gebracht en dan gaat een vriendin van ons die riet verder. En die zit keurig netjes onder frisdrank. Dus, nou, lekker koersen. Ja, hè? Dankjewel. Waar het wol traint het, dat is uw directeur Jan Koster. Ik meen te jaren dat hij zowat onder de finish staat is of misschien er al haast oer hinnen. We zien nog even hoe het hem onderwijs vergiet. Nou, daar wien die weer. Hoe gaat het? Zeker. Nou ja, we zitten op helte. Het begint nog wat te veel natuurlijk, hè, de spieren. Maar die gaat op zich goed. Maar je verneemt het wel, de kilometers begint te tellen. Ben je hem nog compleet? Wij zijn nog met z'n treien, dus we hebben even wachten op een koers en dan verzamelen we weer even. Dus nee, we beginnen met z'n trein tot eind. Met z'n trein fut, met z'n trein aankomen, dat is de bedoeling. En hoe zwaar ging je me nou voor dat je hier goed terheen komt? Nou, we hebben genoeg eten mee. Drinken net en veerten, goed eten en drinken. Eigenlijk heel geen zin om een tocht te doen. We hebben 2 keer een stap, dan krijgen we even wat extra's van mensen die ons volgen. En nou ja, het moet er wat in horen, hè? Dat is echt heel wichtig. Nou, en ik moet zeggen, in het warpen geweldig met de korpsen en de kunstdingen en zo, dus dat is hartstikke mooi. Dus dat schot je direct wel weer terug. En het waar, het is perfect. Het is geweldig, het waait wel, storm in één keer, dat verneemt wel. Maar dit is geweldig natuurlijk, het is prachtig mooi rinderswaarde. Net een volle zinnen, want het was heet, dus nee, eigenlijk is het top. Dus geweldig zo. Wij beloven het volgende en een heel soort succes. Hartstikke mooi, bedankt hè. Hoi. Ja, uw eigen directeur, die rint hem het ik. Nou, 22 dwarpen die maaidoggen om deze dag, deze 4e editie van de Slachtenmarathon. En maar eens in door om die meesten aan te moedigen om ze er terug heen te scoren. En dat is ik wat de slachten maakt. Hoe doen ze dat bij Gelieks in Grutte-Wierum? Douwe Boersma, giet erop aan. Nou, wat we hoofdzakelijk spelen is marsen. Omdat mijn ervaring is, ik mag zelf graag rennen. En marsen ben eigenlijk schreeuwen om te rennen. En dat jou de renners vaak een enorm goed gevoel en een
terug een soort energie om terug te rennen. Dat is mijn eigen ervaring. Op waar wacht je ook? Op een broer en een zus. Oh, en hoe vind je bezig? Nou, ze wie een krekje en dat ze bij bozen binnen. Oh, dus ze bent er haast. Dat hoop ik al. Ja. Ja. Werkt dat dan ook al die marsmuziek onderwijs? Ja, geweldig. Ja? Wat doet dat? Nou, dan geef je mooi hut fruit. Ja? Op een maat? Nee hè, goed net. Was er nog spontaan in de maat rennen? Ze rennen wel aardig in de maat, ja, sommigen. Maar dan ben ik wel, ja, die hebben geen ritmegevoel. Maar ja, dat kun je de mensen het kwalijk nemen. Nee, Marianne heeft hem uitstaan. Heel verstandig. Zingen. Mooi. Mooi zingen. Hier natuurlijk, hè? Nou, dit is ze. Ik zei je, ze komen echt. Ja. Hij heeft wat deuren net, jong. Hij moet tijd voor koffie. Ja, nou, dat moet even nou nemen tijd. Wie je het kort, hè? Jan, heeft het helle? Ik ben er. Dat is, jongen, het is toch wel een heel eind, hè. Dat is, maar ik ben blij dat ik er ben. Voelt hij af? Voelt hij mooi? Nou, ik heb wel alles op mijn zeer. Zere koeten, de voeten op mijn zeer, maar toch voel ik me net al. Ik heb jouw linie niet, dat vond ik zwidder. Heb je iets? Ja, vond ik zwidder. Ik heb ook wat meer getraind en dat doet toch voor tuten blijkbaar. Maar dat laatste stuk, dan was die bregen en dan wordt vreselijk. Dat is zo stijl en dan zit het in de koeten en dan tinkst als het best. En dan moest dan nog die laatste, wat is het, 4 kilometer. Door de grijden en dat is toch nog een heel eind dan. Maar goed, ik ben er en uiteindelijk is het hartstikke goed gaan. Waar verlangt nou het meest naar? Straks lekker naar huis en dan ging ik even lekker in bad lezen. Dat lijkt het me. Ja, ik in bad, hè? Ja, maar ik doe het wel even thuis, dacht ik. Dat lijkt het me wel zo goed. Nee, het lijkt het me geweldig. En dan, nou, even wat Chinees, dat jet erbij voor Jonne. En dan mooi met de voeten op de bank, dacht ik. Dat is, en dan doe ik net zo volle meer voor Jonne. Dat is mooi zitten. Wat heeft nou de meeste indruk maken onderwijs? Nou, wat ik eigenlijk het leukste vind is, het is echt Friesland op zijn best. Dat is al die vrijwilligers, de koren, kunstnersonderwijs, dans, van alles zit er. En dat is mij zo'n slachten dat het alle jaar loskomt. Dat vind ik geweldig, dat heeft mij gevoel te krijgen. En iedereen die is vrolijk, die is fleurig en dat vind ik eigenlijk het mooiste van de hele dag. Een hele bijzondere dag. Het is een hele bijzondere dag. Ik denk omdat er één keer in de 4 hier is. Dat is, als er elke keer is toch wat oors. Maar geweldig, al die meesten die helpen en onderwijs. En die scoren de meesten direct terug. Dat is echt zo. Dat is echt weer. En wat heeft hij er het meest terug in scoort? Welk cultuurevenement onderwijs? Ja, nou dat vind ik moeilijk te zeggen, want net staat het niet in de nou, maar gewoon dat het in elk dorpje west komt, op elke hoek er stemmen meesken en debat weer wat. Dus ik ken het eerst dat iedereen nog mooier op de oren weer, maar het feit dat het alle keer bij elkaar en met al die verschillen die erbij zitten, dat is prachtig gewoon. Dat is wat ik zei, Friesland op zijn best. Dank u wel, Jan. En maar lekker in bad, thuis dan ik. Dan denk ik toch dat Roelof dat zelf ik dwan had. Onderwijs dus van alles te dwan. En een van die zaken, als je die slag te tillen, die lijst te brengen op een route, als je die aankomt, jobbetje van de vereniging al helemaal dit goed leuk. Als je dan die slag te tillen oergeeft, dan kom je in het korenveld. En dat is iets moois jong. En hoe dat eruit ziet, Herman Sielstra maakt de bijdrage. Wilst Jan je nog blom krijgt van uw oren, Jan? Zet erop! Ring erop! Bij de slag te Bregen bij Friendship zit een koor van 150 man. Binnen uiteindelijk 60 worden. Wouter Dane en Gerben van der Veen hadden ex betocht en opzetten. Maar help van verskate koren. Wij gaan straks even zingen en lopen. Oh. Wij zullen de mensen even over de dik zingen. Oh. En jij bent van een koor? Ja, Oude Ziel. Uit de Oude Ziel? Oude Ziel, ja. Hoe heet dat koor? Loof den Heer. Oh. Ja. En is er ook nog een christelijk tintje Joert of net? Nou, Joert net, nee. Nee. Vandaag ben we
werelds. Ja, maar zie, wij zijn het korenveld. Zie? Maar wat die duivel erop moet, weet ik ook niet. Ja, dat is dan jammer, hè? Ja. Nou, hier is het korenveld. Het zijn de laatste 5 kilometer van de slachten en dan is het echt afzien. Dat is bloed, zweet, tranen, blaren, nou, van alles en nog wat. Dus op het moment dat de mensen, de renners, dus de slachten tillen over zijn, de bruggen over de snelweg bij Franeker, dan komen ze beneden aan en dan zien ze dus een soort rat. Zoals een muis ook in zo'n tredmolen eigenlijk de hele tijd. Ik moet door, maar ik kan eigenlijk niet meer. Ik ben helemaal kapot. Even verderop bij het monument verbeeldt je band van de jeugdtheaterskwallen het leed van de laatste 5 kilometer. Waarna in het veld de hele Friese geschiedenis aan die voorbij komt in de vorm van bekende personen uit de historie. Zeg maar, op het moment dat je echt helemaal uitgeput en al bijna dood bent, dan krijg je dat je hele leven zich aan je voorbij trekt. En in dit geval is het niet je eigen leven, maar is het de Friese historie die zich aan je laat zien. Dus Mata Hari komt hier tot leven, Grutte Pier en zo zijn er een heleboel meer, Titus Brandsma. Geheel mijn leven door breng ik dank voor het schone licht tot voor de dood. Ik zwicht. Nou, tussen die over 1000 deelnemers zit ik altijd mensen die voor een reden deze slachten rennen. En een daarvan is Henny Spiekstra van Snits. Begin het hier rekken zij slim ziek. En toen ze zei, ik wil die slacht erin. Toen zei de artsen, ja, dat is eigenlijk net mogelijk. En toch woe ze het. Of misschien wel juist daarom woe ze het. We zochten haar verleden week op, doet zo'n train weer bij de Kluwe. Het is wel eigenlijk mijn doel nu geworden. Dat ik denk van nou, begin dit jaar had ik echt niet gedacht dat ik nu al zo ver kon lopen. Zoveel. Henny Spiekstra van Snits had de eerziekte Graves en problemen met de schildklier. Begin dit jaar wie ze nog slim ziek. Nou, ik ben denk ik 2-3 maanden gewoon helemaal eruit geweest. Gewoon plat, moe. Ik heb gewoon heel lang gewoon niks kunnen doen. Ik ben gewoon, dat waarschijnlijk op het moment dat je weet dat je het hebt, hè, dan is het net of komt het er ook allemaal uit. Dus ik lag op de bank, ik deed niks. Als ik ging stofzuigen moest ik gewoon de hele dag bijkomen. Was gewoon, je hebt gewoon helemaal geen reserves. Hè? Het is net of zijn al je organen tot stilstand gebracht. Wat zei jouw arts toen jou vertelde dat jou de slachten rennen won? Die verklaarde me eigenlijk voor gek. Die zei ook van nou, ik weet niet wat jij denkt dat er gebeurt, maar we zijn er nog lang niet. En we beginnen nog maar net. Ik ga hem echt lopen. Ik denk ja, nu wordt het mijn doel ook. Nu ga ik ervoor. Want ik bedoel, als jij zegt dat het niet kan, dan zal ik het bewijzen dat het wel kan. En en dat wil ik ook heel graag. Dat wil ik gewoon. Kijk, al ben ik daarna een week kapot of wat dan ook, dat vind ik dan niet erg, maar ik zal hem lopen. Dit moet gewoon lukken. Dit moet gewoon lukken. En als ik het niet kan op fysiek, dan gaat het op karakter of het gaat om de mensen om me heen die me erheen slepen. Maar ik zal er komen. We slepen haar er gewoon doorheen, dus we halen je meisje al om de finish. Daar ben we van plan, echt weer. Ben je ook grutsk op haar? Ja, echt wel. Echt wel. Hoe zullen jou die finish komen? Ja, dat weet ik niet. Strompelend, struikelend, huilend, ik weet het niet. Ja, en hoe zij over die finish komt, dat zullen we dan aanst. Ze is nog een goede 4 kilometer voort van hier, Jeste Bjerrenbed, de finish is. We zullen naar aanst in het 2e uur, want wij maken namelijk even een plak voor het Nijse Joet. Dat ik van een grutpad oer die slag te gaan zilver zelf. Hier achter mij spelen de menamer Fantjes. Het is hier een grutfeest en we komen aanst bij je overom. En ik geef je verder een mooi verslag van deze editie van de slachten. Ondadelijks.